Het gaat hier als zodanig net meer om als zodanig, maar het gaat hier om prestige, macht en belangen. Wiebe Doper van Snits, met zijn wetterhoen Rode, is een van de verontreisde leden van de Vereniging van Stabij en Wetterhoen. Op de ledenvergadering die Australië in Putten stemde likwels 63% van de aanwezigen in met het vaststel om de wetterhoen met 6 oren rassen te kruisen. Dit om verdere inteelt vat te komen. Nee, man gedocht tussen de eigenaars van de zowat 1000 wetterhoenen in Nederland komt het nou ta een twaspjalt. Gewoon willen nou een eigen club op jochtje. Wat je daarmee bereiken kan, is dat je gewoon op een oren manier zien die hoen moet zeggen. En je moet de identiteit van die hoen vasthouden. Je moet het zien als een boerenhoen, een eenvoudige hoen. Als je 6 rassen inkruisen. In 18 tijd, en van die 6 rassen gebruik je het zien verskaten ruien, dan is die wetterhoen hoe 5 tot 10 hier, dat is de deerstek van het ras. Alle puppen die geboren worden, die worden eigendom van de verenigingen. Dus wij kunnen er zelf heel goed volgen. En als ze ook maar enige twijfel hebben over het karakter of anderszins over de pup, dan wordt hij niet ingezet in de fokkerij later. Dus ik heb er totaal geen angst over. De wetterhoenpopulatie is zo klein dat twee verenigingen totaal geen meerwaarde zullen hebben.